Kijk, dit is nu eigenlijk wat ik zoek. Een loze baan. Hier, ik heb een prachtige advertentie gevonden in de vondst. Ik zal hem u even voorlezen. Kembo, stofzuigerzak. Kembo staat voor, kom eerst maar bij ons. Wij zoeken hals over kop een verkoper voor 14 dagen per week. Reageer snel, kom maar. Want we zitten in zak en as. Nou zeg ik snel in een brief getikt. Langs deze getikte weg. Wil ik bij u komen werken? Niet lullen, maar zakken vullen. Nou zeg ik de brief op de bus gedaan. Ik gaf die van de 10 en 10 2 dagen voorsprong. En toen ben ik eens gaan bellen. Toen kreeg ik het antwoordapparaat aan. Dat was er een met van die piercingen in de tong. U bent verbonden met Kembo stofzuigerzakken. Onze zak voor uw gemak. Momenteel zijn al onze medewerkers aan het zuiveren. U bent even de zak. Wilt u de afdeling slappe zak toets in? Voor overige zak toets 2 tot en met 10. En ineens, goeiemorgen dan, Kembo stofzuigerzak met truus niet blazen maar zuigen. Ik zeg, heb ze die getikte brief gekregen? Wie is die naam dan? Ik zeg, Koos kansloos. Waar woont ze dan? Ik zeg, Bergstraat 1A. 1A, zegt ze. Ik zeg, nee, met 2 A's. Ik wil een aanspraak maken. Even kijken dan of mevrouw de directrice nog een geitje heeft dan. In haar agenda. Ja, zegt ze, de vorige week woensdag. Ik zeg, dat gaat niet, want dan zit ik gram vol. Nou zeg ik, en toen wilde ik haar met de laai rammelen. En toen hadden ze nog een geitje gevonden. Vanmiddag om 16:00. Ja, ik zeg, ik ken niet hier als 4 oren. En dan wordt het rennen, hè. Nou zeg ik spring in mijn sollicitatiepak. Die vrouw die smiet mij nog een pakje boter na om de haar te stijlen. Ik flits weg op mijn snorfiets met zo'n verwarmd spiegeltje. Onderwijs werd ik nog nagefloten door een paar jong Wulpse vrouwen. Want ik moet troet hebben gezien wie ze in de gelegenheid hadden en een pitbull smoking. Tussen de tweede en derde versnelling in heb ik nog een fax weggestuurd op gas. Dat de jongen wijs was, sleet mij de knommel af, terwijl ik rij door moest. Knal ik toch tegen een verkeersinformatiebord op. Paard met de naas op, u bevindt zich hier. Ik denk, hoe weten die dat van, hè? Dat ik dat ben. En ik ga nog maar 10 minuten, hè. En ik werd zo nerveus, jonger in de boek, hè. Toen moest ik ook nog terug goed eten.
Maar goed dat ik op mijn braakliggend terrein stond. Anders had ik gewoon nog op moeten spiegen. Nou zeg ik spring op in de fiets, want de snorde was aan het bord blijven plekken. En ik wist niet meer hoe ik gebaan moest. Ik wist niks meer. Ja, dat wist ik nog. Ik ga in een complete dugout. Eindelijk naar het bord, einde rotonde. Ik stop bij een kruisbeeld. Ik meende eerst dat het een hangplek was. Ik zeg, waar moet ik in Gods hemelsnaam op aan? En ik stink bovenaan het kruisbeeld, Inri. Nou zeg ik, ried erin. Kom ik dich net voor 4 uur aan bij Cambo. Kroop ik door hyperventileerd wie zo'n kapot zak dus de trappen op. Hong door het bordje, melden aan de receptie. Ik kwam door, toen was de receptie afgelopen. Alleen Truus zo toch. Toen zei die stofzuigerslang ook nog, heb ze het kunnen vinden dan? Ik zeg, best soms gaat kwijt. Ik zeg, ik heb je lang niet meer gezien. Ja, zei dit, ik heb whiplash gehad. Ik zeg, dat werd dan ook tijd. Ik ga hem nog een paar panties metgenomen voor de slijmie. En die deed zich terug aan, hè. Want op één bad stinkt prettige kerstdagen. Ja, zegt Truus, ik heb voor dich wel niks dan. Ja, ik zeg, dat geeft niks. Ik zeg, amuseer me wel tussen kerst en nu. Ik zeg, waar moet ik zijn? Ja, zegt ze, 2e etage. Nou, zeg ik, pak me de roltrap. Want de trap was kapot. En wie ik naar boven ging, zeg ik, stond zo strak in het vel, hè. Ik dacht, laat de directrice maar komen. Maar wie ik voor de deur sting, zegt, waar ik vel over. Er hong een foto op de Rambo, directrice Cambo. Ja, ik schrok me kapot, hè. Dat was er een met subsidie. En met zo'n geet-ijzer hekje in de mond, met van die spitse puntjes ervoor. En met van die fel rode hormoongestuurde lippen. En met van die 3 P's, pumpspoel, rugs en parelkettingsje. Echt zo'n cosmetische uitdaging. Want die was zo uit de tosti gesprongen. Nou zeg ik, en ik werd dus zo nerveus, hè, dat ging me door bergen te blied. De slipsie ging me stief staan van de zenuwen. Ik zei, bitte, ja, dat is ook nog niet van mij. Dat was zo'n ganse glazen deur. Ik keek stiekem door het sleutelgat. En toen riep ze binnen. Oh, zegt de zo te huisstof, meid. Dat was geen gemakkelijke, die was met de goeie been uit het verkeerde bed gestapt. Laat de deur maar openzetten, want dit is een open sollicitatie. Zeg, ik maak ze toegang, steek mijn baan al drek op het toch. Laat eens maar gauw beginnen, zei ze, want de dagen werden korter. Ik zeg, dat klopt. Ik zeg, en de gezichten langer. Ja, ik ben goed in bedenken van slogans. Want op een dag drinkt ze geen beer meer met een kupse landbouwfolie. Ja, dat is ook voor mij. Maar ik snap hem ook niet.
Wat voor werk heb ze eerder gedaan? Ik zeg, ik was glazenwasser. Onder Windows 98. En dan ben ik van de www.com naar de www gegaan. Dus is ze best werkeloos. Ik zeg, nee, transfervrij.com. Ja, zegt ze, ik wil geen van het 8 tot 5 mentaliteit. Ja, ik zeg, dan doe ik maar van 10 tot 2. Vertel eens, schat, over die opvoeding. Ja, ik zeg, ik ben katholiek opgevoed. Dan werd je toes altijd gebed voor het eten. Behalve als we gebraaide aardappelen hadden, gaat niet. Dan hadden we straks van de vuren al gebed voor de gekookje. En mijn vader en moeder die volgen je altijd de mes op de televisie. En zo gauw als ze met de collector rondkwamen. Volgens mij volg je allemaal de mes op de televisie. Hè? Ik zeg, maar wat kan ik verdienen? Ja, zegt ze, 100 euro per maand. Ik zeg, en later dan? Hè? Ja, zegt ze, 400 euro. Ik zeg, dan begin ik het later. Hè? Ja, zegt ze, ik heb nog 1 ongestelde vraag. Ja, eerlijk gezegd, ik zoek het verband niet. We hebben nogal veel zakenrelaties in Duitsland. Wie zou ze zich voorstellen bij een vrouwelijke stoopzogenzakkenverkoopster? Ik zeg heel simpel, ik heiße Koos, wie heiß bist du? Und jetzt geht's los, zegt de Koos, du hörst nog van mij. Nou zeg ik fiets terug naar Bergstraat met 2 A's. En eerder in Toeswoor loog de brief van in de bus. Afgewezen. Nou zeg ik opgebeld. Goedenavond dan. Campbell stofzuiger zeg met truus niet blazen, maar de kunt ze nog fluiten. Ik zeg, waarom ben ik afgewezen? Ja, zegt ze, statistisch gezien had ze de beste kansen. Maar helaas, ze wordt de zwakste schakel. Tot ziens. Hallo.